wel gek worden. Ik hoop het toch in. Dat ding is gewoon neer, hè. Het geeft zich die verzekering. Ja, nee, die brutaal. Hey, de stroom gaat er af, hè, vannacht. De stroom gaat er vannacht af, hè. Oh. Met die puntgas of Ja, dat maakt niet zo goed. Het is nog een paar uren geboren. Hier nog een hulp in het witte. Hoppa, ja. Achterwege. Die moeten ze hebben, ja. Dat moeten ze hebben, jongens, dan steekt het niet. Ja. Dat kan maar niet. Kijk zo. Ja, ik moet naar de volgende week. Ja, dat is beter om de wedstrijd te doen. Ja, sorry, dat mag nog een week of voor. Ik heb dat.
Alle terug. Omdrehen. Nee! Jullie hadden geen kabel. Hadden we geen kabel? Ja, maar was dat niet voor snoer dan? Jullie hadden geen kabel. Alle terug, alle terug, alle terug. Hey, Zakken! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116,
eeuwige verdriet. Dat ziet ze van het product doen. Zo is het niet, ze zijn erop bestaan. Het uurtje zal begint te leven staan. Die uren zijn en weer gaan. Werkloos allemaal, het wordt tijd van die uren zijn. Wat zijn ze van? Het maakt iets en het de schönste dag, dat is mijn carnaval. Dan had geslassen Limburg op vooral. Geworden dan, we gaan in de dienst. Die brede baas, we vieren door gekwiet. Knieën bij knie, weer dan is het van weer. Die horen
Dat plek ik hem erop. En eigenlijk moet schelen erop. Nee, normaal is het ook wat vlees. Heerlijk wel. Ja hoor. Ja, maar. Dat is een kies. En stok. Stokbrood. Heerlijk. Laveloze vijand werd naar Spanje teruggebracht.
Akku zijn. Huh? Het moet akku zijn. Oh. Voorzichtig, hè? Voorzichtig. Zo is voorzichtig, hè? Voorzichtig. Was? Hoe lang pistolen jullie hebben? Seit 75. Ja. Schöne Seite, hè? Die Zeit vergeht, ja. Die ist weg. Die Zeit ist weg. Ja, hier, wenn ich das noch schaffe und du noch lebst, ja, wenn ich 80. Chef.
Du sätter in i kylen. Sätt dig på stol, Charles.
even niet je feest. Koffie, koffie, lekker best ik koffie. Tot nou Vita weer van ons. Is een tas toch even niet je feest. Koffie, koffie, lekker best ik koffie. Tot nou Vita weer van ons. Nog even die hielsen jongen. Zo moet het meeste moesten rollen heen. Nog even hoewel ik moeilijk met die kleur ik weet. La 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 la
Hallo. Mooi. Goedemiddag samen allemaal. Carnavalsvrienden van de Duitsrieveren van de Dil. Het is carnavalsdinsdag en carnavalsdinsdag steekt bij ons bij de carnaval op het programma voor de carnavalsmiddag. Hier, bij de Ruud en de Lady, verwenselijk ook namens nog Prins Flip, de eerste van de Duitsrieveren. Hartelijk welkom en ik zou willen vragen aan de Raad van Elf van Euverum naar binnen te marcheren. Bitte mars. Van de Euverum. Ja, er komt wel even op vandaag, zie je, dan lukt dat vanzelf. Vorig jaar hadden we het initiatief genomen om daar met de Raad van Elf van start te gaan. En ik zie er wel een paar nieuwe gezichten op die Godzijdank. Ik wil het, kunt er ook hier goed aan dat er hier in de deel waar een Raad van Elf met een echte prins die hier deze middag als gastheer voor ons en scharenkijkers ook willen fungeren. Ik heb begrepen dat er naam genoeg van de rol onafgeschept moet zeggen en ik zou zeggen aan dit het woord. Namens de Duitsrieveren, jij bent allemaal van welkom. We vinden het leuk dat de jeugd van Europees jaar hier naartoe komt. We houden een kleine tijdens dit jaar gedachten. En dan hoor je eens keer even van jeugdprins Erik de Reuhoven. Dan worden we hier bij Erik, in naam van ons, de orde van de Gulp van Dil maken. Ik heb de Gulp van Dil. Prins Erik! Duitsrieveren! Nou, hoor ik dat de biem gaat voorop Rick. Op de rek worden we eren met een medaille van de Gulp van Dil. Wacht maar weg. Gulpen. Duitsrieveren. Nou, nog een. Dit is nou een ding hier dat we jubileum gehad. We zouden niet kunnen komen. We willen toch nog even gaan doen. Wat houden we ervan? En dat tegen de achter. Ron, hoe is dat nog? We gaan ze doen. Even dit. Nog een orde van de Gulp van Dil. De rode prins Flip.
Chef, kom voor die over flesje in de achter. Voor alle meuk wat allemaal delen we jou. Zo liggen. Echt flip. Dankjewel. Met flip. Hier carnaval. Inge, dat wil ik ook absoluut niet vergeten. We hebben het allemaal van weet ik hoe dat jou ogen erop toch. Er is ook één iemand, daar wil ik even naar voren roepen. Dat is mini Grimpus. Laat komen, laat komen. Niet meer. Laat komen, laat komen. Je hebt op de zien, ziek een muts gemaakt, dan gaan we even. We brengen het prachtig wat allemaal voor ons. We houden gewoon alle. Jongens, alles eerlijk. Even carnaval met je 11-jarig jubileum, dat is de carnaval in leuk. Al dus andere kinderen komen, dan word je voor een plekattentie af. Je bent van de stieren komen. Niet nog verder, jongen, dat is heel erg zo. Want de jeugdcarnaval, die weet het heel lang te dingen. Ik heb die grote carnaval, dan geloof ik tegen het wel op in dat nummer. Hartstikke bedankt voor de flash, die maakt we straks bezig en beloven ik. En bedankt dat ik morgen te goede plaats terecht. Ook namens onze jeugdprins Erik en de Hofdag, en een beetje de wedstrijd Hemen, de thuiswedstrijd had. Dus ben ik hier ook bedankt namens hun voor de onderscheidingen. En ik zou willen voorstellen met het programma te gaan beginnen. En dan moet ik even erbij zeggen, we willen namelijk 3 optredens achtereen door. Dan even 4 minuten springen en dan weer de volgende. Want we moeten namelijk een beetje nog 10 in de gaten houden in verband met het openen van de schoolcarnaval door onze jeugdprins. En er werd van een uur of 4 werd ik op de markt gemaakt. Dus ik zou willen zeggen, een buitenmars en de afmars van de Rood van Innen. De vloer vrij maken en met zo te zeggen, dan kan als eerste nog een kleine groep van de jeugdcarnaval naar Zali komen. Met de mars.
Hartstikke bedankt aan wie in de middelsmiddag gaat willen optreden. Er had gezien, de vloer is geklinkt. Met dorm houden we het beste werk door de geen gehouden. Er zullen ook vanaf het begin van de carnaval en dagen overal. Er zullen ons richtig warm gediend. Het wordt het laatste optreden van u dit jaar. Maar ik heb begrepen dat deze groep blijft groeien. En die willen het volgend jaar ook met de schöne dans, met die warme groep weer. En dan wens ik ook hier veel succes en bedankt dat we hier waren. Je kunt daar nog afkomen en ik heb nog één nooit naar voren. Nu komt nog één. Nee, ik heb er één nog. Marvelous
volledig dat regie verdient. In Heuvelen, ook tegen bedankt voor het eerste optreden. Voorzichtig ga ik nog eens terug met een rapport van Limburgse Schagers. Dus ik zou zeggen, dank ik even een keertje weer met een glaasje bier of een glaasje limonade. Kiek ze nog even, de man zegt. Hoi! Ik ben Jijn. Wie moet ons keuken verkleden? Ja, de pap en de man die hebben een week bekleed. Zo heb ik vroeger het vak een beetje geleerd. De pap, die mag carnaval schrijven. We gaan Limburg. De mensen, dat zaten. En de man, die vak opkleden. Mooi geweest in Tjoling, ik moest ik mijn pap helpen in zijn atelier. Jijn, aan die rugzak gedaan. Stof opliggen, knippen en opruimen. Dat wordt goed. Dit wordt goed oefendoop, een goed carnavalsfeest. Zet ik tegen de pap. Ik ben bang dat ik een t-shirt maar ik heb betalen. Ook zet mijn pap, dat is toch niet zo erg. Wegzitten, was ook wat niet klopt. Toen ik de school afval ik zitten. Zet mijn pap, dan bij de gemeente beginnen. Volgens nog wat van hem, gooi, dat gooi ik verdienen. Gelukkig 4,50 te stukken. En later werd het opnieuw. Nou, toen zag hij dat Frans. Dan begin ik wel wat later, wie de rest. Ja. Ja, we hebben gemoderniseerd in de winkel. Ook hebben we die telefoon. Dit moest ik van een pad een klant bellen. Zet ik mevrouw aan de andere kant. Met de assistent van dokter Schepel. Sorry, zeg ik ben verkeerd verbonden. Ja, dan moet je zelf komen. Dan kun je dokter Frank nog niet kennen. Ik heb de vrouw van Wielkrobbach met de regenjas. Nou, ik wil het niet. Ik zet direct tegen mijn man. Dat ik niet mijn eten, ik heb ze toch niet. Ja. Met de pap en de man. Net gewoon verwarren met de auto. De pap en de man is 2 dochters en 6 spieren. Eén hand aan het stuur en de andere aan de mami. Bij zijn winst van jouw kosten toch pap niet stoppen. Zet er joh. Meneer, zouden we niet allebei die heen gebroken? Dat gaat niet, zet me de pap tegen mij joh. Die andere hebben ik nu liever te sturen. Ja. Ja, moet je toch hebben vrouwens. De mama laat zijn auto pakken, de boodschap door. Van ze laat tegen pap. Ik hou toch hulp van dagen naar weten. Ik ken geen meer werk door. Jo zet er pap, dan zit ik bij een advertentie. Verder later dan met Pietje biers op gesprek. Nou, Pietje vroeg de pap. Ik hoop wel dat ze hier is. Jo zei Pietje, dat ging zo eerlijk weg. Ik ben al 3 keer van klauwen aangeklapt. Maar wegens gebruik van bewijs vrijgesproken. Ja, de pap was veel uurklok. En er is nog niet één. Ben ik hem gehoord, zit er in de kantine en ziet er niet meer zo fris uit. Zet u weer naar hier rent. Schijn. Als de man van hoeveel beren gedronken, 3 beer. Kom voor hem, zet de man. En zijn jong, had hij gedronken, 3 beer, maar had hij zeker 12 moeten betalen. Ja, wie de gemeente steeds komt, ook goed in het plannen. Zelf voetbal ik ook. Net zoals voor met de hele wedstrijd voetbal geeft niks, had ik het verstand van 9 van 11. Op dit truc hebben we een nieuwe burgemeester gekregen bij ons in Zulpen. Jos, in Hollander, zo slim burgers, is combineren wie verkosten door. Op een gegeven moment heb ik Adriaan van der Weide vroegen of om even kon helpen. En een kans die moest werken, werd gezegd. Ik kreeg een heel lang voet. Ja, maar Jan ging mee. Nou, een kwartier aan de kast ligt de deur, zet Jan tegen Jos. Daar zit geen beweging in. Die kast krijgen we zo niet naar buiten. Hoe naar buiten zit er Jos? Die kast moet naar binnen. Zo is de buurt van dit. Ja, als ik dat tegenjes van gegeven en als ik gezegd van wat en even veranderd, dan kan ik kijken waar hij moet doen. Maar de kinderen gaan zo goed, hè? Of ze niet om te kijken. Maar ja, dat gaat goed, dat gaat goed. Ook ga ik het volgend jaar door met
De buurt wat ze dan brengen, wat nog niet kritisch geserveerd volgend jaar, dat weten we niet en dat was maar verrassen. Maar in ieder geval voor dit jaar, voor die optredens, had er best wel een aantal gehad door het Zuid-Limburgse land. En dat is middag, hartstikke bedankt voor de buurt. Amuseer ik met een paar steuntjes. En de wat zit afkomen. Voordat het met is, hou ik hier even nog Peter. Jawel, nog pap. Ja, Peter, we zitten helemaal vol met grapjes en vol met verrassingen. Ook nu dag. Wat is dan Peter, en zingen en ook het team mag ik niet vergeten. De Hoffermaar in te bellen met het geregeld met voor Kleier voor de optocht. De Hausmorgen zijn in Chiefex gestoken in Hausmorgen steeds hier. Dus, en voor dat verder werk was het eerst voor jullie carnaval. Wil voor die decoreren met de hoezorder van de garenkiekertjes vanuit de 5 jaar. Wij kennen dat niet beter als door zijn on the gang door. En dan zal ik de volgende korte minutenmars voor vader en zoon. Dan zal ik... Ja, dat is geen de dingen aan de kant. Laatste ben ik klaar hier. Hé, laag nog eens, hoor je? Ja, laag. Gaat toch jou? Simone, dat Hasselum voortreffelijk gedaan hier op deze gladde vloer. En ik ben vroeger dat ze gans gebeuren geweest dat niks gebeurd is hier op een spek gladde vloer. Want de man die had ook zorg genoeg gehad met het andere zusterkit Kirsten. En is op 3 jaar een beetje ongelukkig gevallen. Is gelukkig niet dans maar dat je biedt hier en het deed het op een voortreffelijke manier. Simone, bedankt voor het optreden. En ik zou zeggen... Gisteren ging ik naar het cinema. Ik denk wel met zo'n doek en een camera. Maar daar zag ik me blij gemaakt. Maar daar zag ik mij diep geraakt. Ik zag de grootvader van Prins en hij leidde daar in dienst. Nu hoeven we de grootvader dat ik was geen huis niet kunnen doen. Niet zoals hier waarmee ik uitgescheten verder neer met de weten was rest gestond en glas van een blonde pastoor. Nee, het was een stel uitgelaten zwarte apen en een zotje stond van voor. En ik besteedde me met lopen. Het ging door, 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 het ging door.
Ja, wat is er? Was een beetje misselijk. Ik was een beetje misselijk. Ik was een beetje misselijk. En dat gebeurt ons allemaal. Dat gebeurt ons allemaal. Daar ben ik niet blij mee. Daar ben ik helemaal niet blij mee. Daar ben ik niet blij mee. Daar ben ik niet blij mee. Ik ben helemaal niet blij. Moet je nou maar aan. We zetten foto's te maken. Dat is wat doe ik gewoon. Dat is wat doe ik gewoon. Ik weet niet waar het al Oké. daar gaat. Ik ben even bij de kletten. Zelf aan het maken. Dat ga je niet meedoen. En maak me blij. Geef niet
Hallo. En dan krijg je ziekenspier. Laat weer verder te gaan. Later dan moet je eens omdenken. Later dan is het wel te laat. Nu moet je leven en liefde geeft hier ziekenspier. Later dan moet je eens omdenken. Later dan is het wel te laat. Nu moet je leven en liefde geven, want later is het te laat. Geweest met die stekskers in de knub en Django toen al opvullen. Na Siranus, hoe jong hij ook Schenk zat toen gans in de knij. Maar kennen jij jong kennen wij, Schenk eten wij, smaak in eten bij de Chinees. Schud hem met een zot, wetten op de kop, is het was een vrouw geweest. Wordt je maar bij de Chinees tegen online.
Thank